Goedemiddag en welkom bij Joert. Snits is van de kampioen geworden bij het SKS Koetjesziel. Op een Snitse mar wie Joert de laatste wedstrijd. Heerenveen is de enige van de middag op het eerste plak, maar sjoggen we nooit één klassement, dan giet Snits er maar de eerste prijs van terug. De Snekerpan, maar skipper Douwe Visser en zijn bemanning wist toen nog een wedstrijden het beste te presteren. Snits wint de blauwe kampioenswimpel en verzels het zilveren scootje. Geertruida Draaisma, de oudste inwoner van ons land, is op 109-jarige leeftijd in Ljouwert verstorven. Vrouw Draaisma werd binnen op 24 februari 1902 in Makkum. Het grootste pad van de Lippen werken ze in een modewenkel in Ljouwert. Zo'n 1993 wennen ze in het zwartcentrum de Hofwijk. Net sinds haar hege leeftijd genierde Geertruida Draaisma volop van het Lippen. Ze mocht graag een borreltje en een sigaretje hebben en ging regelmatig te kuieren. Mijn vrouw en ik zeiden tegen haar, het is toch eigenlijk onwezenlijk dat ze er nu niet meer is. Ja, dat voelden we allebei als iets, dat kan eigenlijk niet. Er binnen 8 ruten van advocatenkantoor Anker en Anker in Ljouwert in Smieten. Een 48-jarige man uit de Frieske Haatstad is hier veronhouden en waart vannacht op het dier betrapen. De aanroende dagen is er elke dag 1 ruut in Smieten. Vannacht koeren die er aanhouden worden naar het zoekende politie tippen. Het lijkt erop dat het dus inderdaad puur richt is op uw kantoor. En dan hebben we wat vaker te krijgen, maar mensen die het net eens binnen, maar wat wij doggen. Maar ja, dit is toch wel vrij extreem als het gaat om geweld in het gebouw. Maar waarom precies en of het te krijgen had met een bepaalde zaak of met een bepaalde advocaat, dat is op dit moment nog net duidelijk. Dus dat jaren we nog van de politie. De binnengevoelige zaken die het kantoor behandelt, zo stenen Hans en Wim Anker Robert M. bij, de haatvertochten in de grote Amsterdamse zedenzaak. Ze halen een soort haatmails krijgen in verband met deze zaak. De vertochten wordt nog jaar terug de politie over zijn motieven. De Japanse lakkoker uit de VOC-tijd van het Fries Museum gaat permanent in Brooklyn naar Amsterdam. Hij krijgt er een prominent plak in de uitstalling over de geschiedenis van de VOC. In ruil daarvoor komen topstikken van het Rijksmuseum tijdelijk naar Ljouwert. Het wie een sensatie doet de lakkoker Fjouwer op een zouder van de skiersteens in Vinworden boven Wetterkaam. Het die blikken dat de koker en de fjouwer documenten die erin zitten zoals dat jet unica wienen. En toch gaat zo'n topstik nou naar Amsterdam. De lakkoker gaat naar Amsterdam omdat wij in het verhaal wat we in het nieuwe Fries Museum gaan vertellen, de lakkoker eigenlijk niet kunnen plaatsen. In ruil voor de koker kan het Fries Museum een beroep doen op de collectie van het Rijksmuseum. Zo komen er op termijn portretten naar Ljouwert die Rembrandt van zijn vrouw Saskia maken. De politie wil vaker camera's op politiehelmen inzetten tegen vandalisme en criminaliteit. Bij de Snitswieken binnen de helmcamera's voor het eerst broekt. Doel is dat de Snitser politiebikers de helmcamera's ten ek in de weekend broeken zullen, want het had in de Snitswieken goed werken. Die camera's op de helmen die hebben heel preventief gewerkt. De bikers die zijn heel vaak aangesproken over van waar zit die camera nou precies en wat nemen jullie nou op. Op die manier hebben we toch heel veel succes kunnen krijgen in preventieve zin van dit cameragebruik. Op grond van de camerabeelden is 1 man oppakt. De politie had in de Snitswieken met elkaar 44 mensen aanhouden. 2 zitten nog vast voor zware mishandeling. En dan ben we daar aan de waarsverwachting. En vannacht is het droeg, maar kans op mist. Morgen eerst nog kans op zinnen. Later in de maand is het bewolkt en volgt het rein. De wind is matig en komt uit het zuiden en het zuidwesten. En het is morgen maximaal 21 graden. En dit weer in het kwad. Meer naar zit er om 6 uur. Graag ondadelijks. Of was alvast een heel mooi weekend.